de beste flow en als er al is veel ze doop over de 5 kilo marijuana, hashes, coke, rap skills ongewoon, als ik rap, zieke flows representen Antwerp, willen raken allochtoon 20 kill, 26, 60 Hoboken, willen raken, alle drie connected Zwaantjes op Gaastraat 20, 60, 26, 00 20, 60, 26, 00 20, 60, 26, 00 20, 60, 26, 00 20, 60, 26, 00 20, 60, 26, 00 20, 60, 26, 00 2060. Okay. Shout-out naar iedereen, heel Stavenburg. Shout-out naar Mali. Nu kom ik met de lines, niet op in de spaarlines. Ik ga met mijn zetelland hang met Pinky en met kok rond. Rit je bier, krijgt de problemen, ik noem het Mario. Ga naar mijn broer, geef me je Mary Mario. Mijn buurman is van bakken, stel van een Fransman. Samen laten pakken, en geen mijn brood Fransman. Iedereen is op 7, ik niet je weg met Kevin. Om mijn hele thuis, ik boos ik vast op van hij komt niet meer thuis. Zorg je voor iemand, en ik ben met niemand. Er zijn nog dan je niemand, ik voorspiel. Je praatjes van een kertje, ik noem het gekke jacht. Je komt uit. Die zijn we zo heet, we zijn niet meer te evenaren. Deze dag gaat beter, weinig tegenslagen. 9 dagen willen stonden, dat is nog geen jaar. Werk hard, ik verlies nu mijn hele leven slagen. Veel meegemaakt, noem het golden power. Brek je achter je me verder, je bent in. Maar dan ken jij je plek niet. Ze zeiden hij is net vriend, maar dan ben je niet real. Was je real, dan voelde je elke lijn die ik schreef op je netvlies. Maar wie ben jij, Simon? Niemand die kent je naam. Niemand weet van je bestaan, zeg mij wat jij hebt gedaan. Ik kom op plekken waar je nooit hebt gestaan. En ik geloof niks blind behalve de Koran. Ze vragen of ik betaal en hoeveel pak je per show. Maar wat ik pak ik voor mij, ik pak het niet voor de show. Nu zeg je mij dit was een jaar, doe maar alsof je dat hoopt. Ik weet toch wel dat je me haat, het liefst zie je me broke. Heb niemand nodig, ben eenmans. Duivel roept, maar geef hem geen dans. Kom mij niet testen, broer, geen kans. Flikkers geef ik geen hand, Doekoe staat op 1. Want Doekoe, dat is wat ik zie. Dat is wat ik wil showen aan mijn enemies. Doekoe, dat is wat ik zie. Dat is wat ik wil showen aan mijn enemies. Overal bekend en het betaalde een beetje. Geef geen fok om wie je bent of wat je daar hebt bewezen. Hier moet je staan op je strepen. Haters laten we spreken, het spreekt voor zich dat we draaien. Maar nu zijn we voor plan die haters geen adem te geven. Mijn shit is adembenemend, je zag me klimmen naar boven. Ik zag je gaan naar beneden, je wou niet in me geloven. Totdat je zag wat we deden, nu wil je love komen showen. Maar nu show ik je mijn paper. Af en toe gaat het minder, maar nooit zie jij me kapot. Niemand hier die kan me breken, broer, behalve God. Je vraagt je af wie me stopt, maar diegene bestaat niet. En ik haat die fucking joden nog veel meer dan de nazi's. 2060, 2140, 2100, Paraturk, of niet Turbo? Mati. Ik zie iedereen, man. Praten over saldo, je saldo staat op 0. Teken ik een zet, denken ze ik ben Zorro. En zo naar Ando, je gaat hier lopen met een bitch. Brek als shit, lange ridge, we rijden een lange rit. Ik ben te vest voor je, ik kijk naar achter, maar ik ben steeds voor je. Vissen op de grond van mijn maar geef hem geen dans. Kom mij niet testen, broer, geen kans. Flikkers geef ik geen hand, Doekoe staat op 1. Want Doekoe, dat is wat ik zie. Dat is wat ik wil showen aan mijn enemies. Doekoe, dat is wat ik zie. Dat is wat ik wil showen aan mijn enemies. Paraturk. Ik ben vaker op route dan een kompas. Richting groenplaats, mooi zit warm in mijn bontjas. Luister en leren, we gaan op en neer. Enemies gaan down en neer. Je bent de weg kwijt, dat is zo'n grote pijn. Geef me waterpijn, ik blaas alles uit. Je komt bij me heilen, want je zegt chick, maak het uit. Tony geeft de golden tip, daar zit de grote buit. Grote buit. Frasman wordt para, want hij wordt para. Armin zegt ara, what the fuck is para? Fuck niet met mij, de game is al over. Je speelt het spel, maar je bent game over. Geef me een game over. Laat me spelen, want ik ben een game over. Fuck die irritaker, Sosa is een vechter, noem me tekken, ha? Kijk hem net als
ontwikkelen. Nu ga je me haten, deze keer kom ik harder. Eerste ronde krokkenpadder, fuck je hater. Als je verder doet ben ik je tweede vader. Je praat shit maar je bent nooit de dader.